Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Goedemorgen en welkom bij het Extra Journaal van vandaag 25 april. Hier zijn de belangrijkste nieuwsberichten. Curaçaoenaar betrokken bij cocaïnehandel tussen Brazilië en Europa. Volgens het Braziliaanse journaal Da Record is de Curaçaose man Sandal Wilfrido Rosa betrokken bij de export van grote hoeveelheden drugs vanuit Brazilië naar Europa. Er wordt melding gemaakt van een inval en arrestatie van de 45-jarige Curaçaoenaar. Daarbij zijn 7 mobieltjes in beslag genomen, waarop onder meer videobeelden zijn onderschept, waarop te zien zou zijn dat Rosa betrokken is bij verschillende criminele activiteiten. Volgens het nieuwskanaal heeft de federale politie van Brazilië infiltranten gebruikt om de criminele netwerk waar Rosa toe behoort op te rollen. De organisatie staat bekend onder de naam Primeiro Comando da Capita. De Braziliaanse autoriteiten denken bewijs te hebben van zeker 7 drugstransporten waarbij een hoeveelheid van 2 ton cocaïne is geëxporteerd. Ook is een bedrag van €117.000 aan contant geld in beslag genomen. Rosa zou volgens Braziliaanse autoriteiten tevens lid zijn van de Curaçaose criminele organisatie No Limit Soldiers. Hotels profiteren mee van de groei toerisme. Dat toerisme op Curaçao in de lift zit, is al langer bekend. Het aantal bezoekers stijgt en er zijn meer luchtverbindingen met het eiland. De Belangenvereniging van de Hospitality Sector, CHATA, meldt inmiddels officieel dat hotels een sterke groei doormaken en verwachten dat deze groei zal aanhouden gedurende de rest van het jaar. In maart was er een gemiddelde bezettingsgraad van 78% en ook steeg de opbrengst per kamer met meer dan 25%. Nederland blijft de belangrijkste markt voor Curaçao. In maart stegen het aantal bezoekers uit Nederland met 18,5%. Het toerismebureau op Curaçao geeft al langer aan zeer tevreden te zijn met de groei van het toerisme, maar dat er op termijn ook moet worden gewerkt aan duurzaamheid. Sint Maarten heeft eindelijk een nieuwe regering. Het heeft even geduurd, maar op 3 mei zullen de leden van de nieuwe regering van Sint Maarten worden ingezworen door de gouverneur. Eerder werd tentatief de datum van vandaag 25 april genoemd. Dit is bijna 4 maanden na de verkiezingen van 11 januari dit jaar. Voor Sint Maartense begrippen is dit erg lang. Ook gezien het feit dat binnen 48 uur na de verkiezingen de partijen URSM, DP, PFP en NOW een bereidwilligheidsverklaring hadden ondertekend om samen een nieuwe regering te vormen. Ondanks dit akkoord stelde gouverneur Ayamu Bali 2 informateurs aan om te onderzoeken wat de mogelijkheden zijn voor het vormen van een nieuwe regering. Daarna werd politiek leider van de URSM, Dr. Luc Mercelina, aangesteld als formateur. Onderdeel van het formatieproces is een screening van de kandidaat-ministers. Omtrent dit screeningsproces deden zich de afgelopen maanden heel veel geruchten. Gisteren nog verklaarde demissionair premier Silvera Jacobs dat de regering niets te maken heeft met het proces waarom het lang zou duren. Voorzitter van het parlement, Sarah Westcott Williams, zei begin deze week dat de screening van kandidaat-ministers wettelijk niet goed geregeld is en dringt erop aan dat er nieuwe wetgeving hierover wordt opgesteld. Ook sprak ze haar voorkeur uit dat het formeren van een nieuwe regering, net als dat in Nederland het geval is, door de politieke establishment wordt geleid en niet meer onder de verantwoordelijkheid valt van de gouverneur als vertegenwoordiger van de koning. Dit zou voor meer politieke discussie en duidelijkheid zorgen bij de bevolking over de stand van zaken over het formatieproces. Bezoek aan de Isla-raffinaderij. De MAN-fractie in het parlement wil een bezoek brengen aan de Isla-raffinaderij op Curaçao. Dit aan de hand van berichten over de slechte staat van onderhoud van de installaties. Dat heeft voorzitter van de vakbond SGTK verklaard na een vergadering met de directeur van de Refineria di Curaçao. Ook heeft de directeur onlangs verteld dat de voorgenomen opstart van een deel van de raffinaderij gepland in mei voor de productie van asfalt weer met een aantal maanden is uitgesteld. De fractie van de MAN zegt nu zelf een kijkje te willen nemen hoe de raffinaderij er technisch voor staat.
Volgens de RDK-directie is het voor de veiligheid nodig dat er eerst een grondige revisie wordt gedaan van de installaties voordat er over kan worden gegaan tot het opstarten van delen van de raffinaderij. 2 commissies van Palatino, het parlement van Zuid-Amerika, Midden-Amerika en het Caribisch gebied, vergaderen vandaag en morgen op Curaçao. Het betreft de commissie Milieu en Toerisme en de commissie Gendergelijkheid, Kinderen en Jeugd. De commissie Milieu en Toerisme zal onder meer debatteren over de milieuwetgeving, de impact van natuurfenomenen en de impact van klimaatverandering. De commissie Gendergelijkheid, Kinderen en Jeugd zal het hebben over leiderschap van vrouwen in de politiek en een kaderwetgeving omtrent seksuele en reproductieve gezondheid met nadruk op het voorkomen van tienerzwangerschappen. Een groot aantal parlementariërs van landen uit de regio zoals Curaçao, Aruba, Argentinië, El Salvador, Mexico, Chili, Costa Rica, Cuba, Venezuela, Paraguay en Uruguay zijn op het eiland en zullen deelnemen aan de vergaderingen. En tot slot een nieuwe subsidieronde voor verbeterde dementiezorg. Om de groeiende uitdaging van dementiezorg op Curaçao, Bonaire, Aruba, Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius aan te pakken, lanceert ZonMW een nieuwe subsidieoproep. Deze richt zich op het verbeteren van de kwaliteit van leven voor mensen met dementie en hun naasten door ketenzorg te optimaliseren en professionals te trainen. ZonMW is een organisatie die gezondheidsonderzoek en zorginnovatie stimuleert in het Nederlands Koninkrijk door het financieren van projecten en het ondersteunen van samenwerking tussen onderzoek, praktijk en beleid. Deze subsidie maakt deel uit van het onderzoeksprogramma Dementie en wordt ondersteund door het ZonMW-programma Caribbean Health Research en het programma Dagactiviteiten voor thuiswonende mensen met dementie. Dr. Stefan van Heiningen, Curaçaose wetenschapper met ook Sabaanse roots, is aangesteld als lokale liaison voor dit subsidieprogramma en mede verantwoordelijk voor het opzetten van deze subsidieronde. Hij is beschikbaar voor vragen en biedt namens ZonMW advies over het indienen van aanvragen. De oproep wordt in mei gepubliceerd op de website van ZonMW. Belangstellenden hebben tot 8 juli 2 uur de tijd om hun voorstellen in te dienen. En dit was het Extra Journaal voor vandaag. Bedankt voor het kijken en tot morgen.